The wind is blowing very hard. Windkracht 6, they said. The beach. Bibi. Daisy. Spidey. Lindy. Hey. Skittle and Puck. Wind, rain, and the horses are inside. Here I see Yvonne, Bauke en Sally, Rijntje en Bauke, en Belle en Coralle. And the ponies are also inside. Peach, Spidey, Daisy, Glendy, Puck, Bibi en Skittle. But this afternoon, come eens. Hey, hello? This afternoon, Puck is going to her new stall at Mathilde's new home. Yes, you. She don't know yet. And later, also these two are going to that stall. Oops. Wow. Perfect. Leuk, superlief. Ja, toch? Die hebben mooi oorteken van wat. Ja, ja. Wow, vet leuk. Nou, dat is leuk. Hey. Shake. Goed zo. Oh. Er komt een hele leuke naar je vriend. Nou, ze is vet. Hoe is kafkastje je hem weer? Hey, Bibi. En Skittle. Het raait. Heel hard. Maar het is net echt. Mooi. Mooi. Prachtig.
krijg je een kwartskip heel In makkelijk. Lindenbouw zit hier ook ergens, toch? Echt door! Echt vol kaas, man. Kan toch niet? Ja, dat kan jij. In de bomen. Die vaart. Waar komt ie? Oh nee! Ai, ben je er weer op? Gaat goed. Ja, heel goed. Toch Top. het mooie We gaan met giethoorn. 3 km per uur. Ja. Amper. Ja, maar dat denk ik dat Zwemmen hebben. hou je het niet bij. Nee. Nee. Nee, gaat heel best. Heel leuk. Bukken. Bukken. Kan net. Je hoofd. Ja. Nou, hebben we de kerk weer. Ja. Altijd mooi.